vraagt zich af, wie kunt men draaien, wanneer is dat verzonnen? Wie is men toch, toen zeg het maar, op dat idee gekomen? Je vraagt men niet dat kind, wanneer dat begint. Als de mens is uitgeroepen, zijn we de koning geriet. Dan wordt de vogel afgeschoten, zijn we een anders verdriet. We drinken, we vragen, wie kunt staan met kind. We zitten in de kringen, dat gevoel schillen ging. Als de mens is uitgeroepen, zijn we de koning geriet. Het lucht gesmeerd, verlikken in een heut. Wat wordt zich toch weer droetje krom verlachen als een reut. En iedereen, joh, geeft het maar, met mondeloge snakken. Nou wat nu is dus door de lui, die spots weer samenpakken. En volgt men niet dat kind, wanneer dat begint.